Twee keer wedstrijd gespeeld ook, een half uurtje tegen RKC laatst. En van de week een uur met de belofte. En ik merk wel dat ik fitter word. Dat ik nog niet ben waar ik moet zijn natuurlijk. Maar dat is logisch denk ik, als je zo lang eruit bent geweest. Ja, die zit bij de wedstrijdselectie. Thijs is natuurlijk nog niet echt een volle 100%, maar hij is wel wedstrijdfit. En door middel van minuten en spelen wordt hij natuurlijk beter. Dus wie weet dat we daar gebruik van maken. Mak, dat is wel een herinnering voor jou hè? Ja, dat klopt. Je bedoelt mijn debuut denk ik in 2004 volgens mij, ja. Maar dat was uit de strijd tegen NAC. Daarna heb ik denk ik ook niet meer tegen ze gespeeld. Eén keer op trainingskamp hebben we tegen NAC gespeeld, maar toen heb ik zelf niet meegedaan. Dus dat was een mooie avond toen, ja. En jij durft het aan om een debutant erin te gooien, Daniel Ramazani. Wat is hij voor speler? Ja, maar goed, Misha Boenens was ook een debutant in de eerste competitiewedstrijd. Dus zoveel verschil maakt het niet uit. Nou, het zit wel een beetje in de lijn van Misha Boenens. Een jongen is heel snel en vaardig. En hij weet wat hij kan en wat hij niet kan. En wij moeten hem daar morgen gewoon alle vertrouwen in geven dat het gaat slagen. Ja, ik was er al heel snel aan toe voor mezelf. Alleen mijn knie nog niet. Maar het gaat steeds beter. Ik heb nauwelijks meer reacties. Soms als we op kunstgras hebben getraind of gespeeld, dan merk ik de dag daarna dat hij nog wat stijf is. Maar het voelt steeds beter en ik heb er zin in.